GLS staat erom bekend dat ze een goede educatiestructuur hebben. Toch zijn Naomi van den Burg en ik, Gregory Brown, erover eens dat er nog iets aan het systeem toegevoegd kan worden. Tijdens ons eerste thema, introductiethema in dit lokaal, werden wij vergezeld door gastspreker Roy Grunerwold. Die komt ons erg leuke, ook educatieve presentatie geven over experience events, strategie en creatie. Na afloop van deze presentatie heb ik en een aantal medestudenten erover gesproken en waren we het erover eens dat het erg leerzaam was en dat het vaker zou moeten gebeuren. Nou, dit was eigenlijk de bron van ons idee. Wij vinden dat dit dus vaker zou moeten gebeuren en dat studenten met GLR de kans moeten krijgen om zich in te kunnen schrijven voor zulke gastsprekers die workshops komen geven. Nou, het idee is eigenlijk voor ons dat elke schoolperiode studenten de keuze krijgen om zich via POS in te schrijven. Ons beeld is dat dit ongeveer hetzelfde zou moeten gaan als bij bijvoorbeeld sportmodules en andere dergelijke lessen. Per periode wordt er aangegeven welke gastsprekers komen met een korte beschrijving erbij wat er behandeld zal worden in die uur. Dan is het mogelijk voor studenten om naar de rooster te kijken en te vergelijken voor welke gastsprekers zij zich kunnen inschrijven. Dit worden uiteindelijk 2 gastlessen per week. En dan zou afwisseling moeten bieden in het rooster van de studenten. Dit gebeurt gewoonlijk in dit lokaal, het Viewpoint-lokaal op de 7e verdieping. En na de gastlessen zou het mogelijk moeten zijn voor studenten, de gastspreker en eventueel nog begeleide docenten om in een ander lokaal een hapje en een drankje te kunnen doen en te kunnen bespreken wat ze nou eigenlijk van de cursus vonden van de workshop. De gastspreker zal ook bij aanwezig zijn, mocht je nog zelf vragen hebben, dat je rustig een gesprekje kan voeren en alles kan behandelen. Het doel eigenlijk van dit project is dat studenten meer een beeld krijgen van hoe het in de praktijk eraan toe gaat. Er wordt veel geleerd, we gaan ook stage lopen, maar het beste kan je toch weten door te spreken met iemand die al jarenlang ervaring heeft in de praktijk. En dat is ons doel hiermee, dat veel studenten echt een beeld meekrijgen hoe het in de praktijk gaat. Iemand die jarenlang ervaring heeft van het vak. Om dit bekend te maken bij studenten willen wij graag verschillende vormen van promotie aanbieden. Het zal promotie zijn bijvoorbeeld via posters in scholen, in de hal, op de gangen en beneden. Ook zal er op POS, de homepagina van POS, aangegeven worden dat er voortaan vanaf het volgende schooljaar misschien al hopelijk gastspreeklessen gegeven kunnen worden. Verder zullen ook de aankondigingen mail gestuurd worden naar alle studenten die daarvoor de aanmerking komen, dat ze zich kunnen inschrijven. Dus nog even ter herhaling, dat is eigenlijk ons project. We willen dat leerlingen de kans kunnen krijgen hoe het er echt aan toe gaat in de praktijk. Dat ze handige tips kunnen meekrijgen, want we studeren bijvoorbeeld voor onze opleiding media en dat verandert continu. En strategieën die daarbij horen en ervaringen veranderen dus ook continu mee. Dat was eigenlijk ons project die wij willen meegeven. Hopelijk zijn jullie als directie daar ook geïnteresseerd in en dat horen we dan graag van jullie. Zodat we samen kunnen werken aan een betere educatiestructuur op het geheel.